Goedenavond dames, welkom op het jaarfestival van het Netwerk Agrarische Vrouwen. Elk jaar, zo richting het einde van het jaar, komen jullie weer samen. Heeft het bestuur van het netwerk een mooi programma voor jullie samengesteld. En dat is eigenlijk vanavond ook weer aan de orde. Mijn naam is Helma Vermuur en mijn motto is altijd geweest van ik heb het nog nooit gedaan, dus ik denk dat ik het wel kan. Vrouwen zijn heel belangrijk op de bedrijven. Het is vaak het cement van het familiebedrijf. En de rol is niet altijd even zichtbaar. En dat gaan we ook zeker terugzien in deze documentaire. 4 hele diverse portretten, 4 hele diverse vrouwen, maar ze hebben één gemeenschappelijke deler en dat is hun pijn op het land. Wat je ziet eigenlijk is dat zodra je aan de autonomie van mensen komt, of de autonomie van iets wat je heel dierbaar is of waar je je eigenaar van voelt, dan komen er hele ongekende krachten naar boven. En dat vond ik heel duidelijk heel naar voren komen, maar ook een stuk machteloosheid. Het gevoel van onrechtvaardigheid. Ja. En dat is in ieder geval wat ik heel erg herkende in deze documentaire. Ook als ik daar naar kijk, denk ik, we hebben met z'n allen ook echt geen normaal leven. Als je ziet hoe hard er gewerkt wordt, maar ook dat het echt wel zwaar is en dat je zoveel onzekerheid hebt. En je ziet ook dat die strijdbaarheid die opkomt bij iedereen anders is. De een voelt zich te neergeslagen, de ander wordt heel erg strijdbaar en iemand anders gaat creatieve oplossingen bedenken. Maar ja, ik vond het ook herkenbaar en ook ergens wel beklemmend. Van het is ook niet fijn eigenlijk de situatie waarin we toch maar moeten doen wat we doen. Jullie mag inspireren hopelijk hoe je doelen en wat je wil, hoe je dat op een aantrekkelijke manier kan bereiken. Nou, ik zou heel graag een pump zijn met slangenprint. Ik denk een vrij ver open pump, niet te hoog hak, dat die soms wel een beetje knelt. Waar ben je goed in? In scheikunde. Je moet je handen zo zetten naast je hoofd en daar de balans in. En dan vond ik echt zo een kwartier op mijn hoofd staan. Een kwartier? Ja. Wauw! En dank u wel wie jullie zijn en wat jullie doen voor de wereld. Dank u wel.